bewegen, geloof ik, hè? Ja. Lui die dat nog willen doen, Bijna gingen. Bijna gingen. wordt het een beetje betaald. Het werd goed betaald, Ja? dus ik ga niet te klagen. Wat zien die werktijen? Want ik neem aan Ik dat als werk van 6, het 's morgens van de voer stond ik al op. Dus de half 6 stap ik in de auto, dan moet ik gans naar Helen. Dat is van 6 bis half 9. En dan moet ik het 's middags terugkomen van 3 bis half 8 's ochtends. Dus ik heb een splitdienst. dat is natuurlijk niet ideaal. Nee, maar ja, wat wil ze anders? Maar heeft ze dan wel een beetje, heeft ze tijd om een beetje gezond te eten of te leven of te Voor dat sporten? vuur kunt eten, Ja? voor dat vuur naar het werk kunt eigenlijk in principe. Eten vergroot stevig en dan kunt van ons werk. Oké. En wie kookt er dan? De vrouw. Ja? Ja. En wat is die specialiteit als het om koken gaat? Dat is van alles. Vertel. Zoals pasta te maken, ik maak van alles. En Oké. zuurvlees Echt hoor. en goulash, van alles. Zo vlees met frieten erbij. Ja, Ja. ja zeker. Dus genieten van het leven, dat lukt ook. Dat gaat super. Dus wat willen we dan ook? Ja. Ik durf, ja. Dat is het bijna niet te vragen. Dat is mijn dochter. Destiny. Ja, dat is de naam van mijn dochter. Dat is nu 4 jaar oud. Dus het gaat weer cool. Ja? Laat maar rijden. Dit Ja, is nu ne- op school. Dus, en hij, in die tatoeage, daar zit mijn pap in. Oh, kom even kijken, Ben. Want dat vind ik... Ja, als het goed is, vertelt een tatoeage een verhaal. Hè? Nou is het Ja. verhaal van Destiny is vrij duidelijk. Hè? Dat is die echt dochter van Veer. duidelijk. Dat is heel duidelijk. Maar op welke manier zit Tine Pap in die tatoeage? Mijn pap hoort van gebedde heng met dat kruid. Het zag je immer. Wanneer ik ooit zou sterven, mijn jong, loste ik een tattoo zetten met mijn ijsstreng. En dat is hem. Er zit de as van Pap in. Ja. Dus hij is altijd bezig. Hij is allemaal bij mij. Ja, niet alleen in het cupje, maar ook in de nerem. Ja, precies. Ik En mijn leven lang. Vond ze dat voor Raaf niet een raar idee? Dat, Nee. dat ze de as van Pap los verwerken in hun Nee. eigen lichaam? Want sommige tatoeëerders, die doen dat niet. En ik ga met een vaste tatoeëerder, want ik ga hij nog hangen en door nog hangen. Dus die had dat voor mij gedaan. Dag respect van mijn papa. Ik vind het een hele mooie gedachte. Want het is dien lichaam. Ja. Hè? Dus het is dien bezit. Neem eens, kan en muchtig vertellen was zich met die lichaam thuis. Want dat is dien bezit. Hoe lang is het geleden dat ze mensen laten 6 zetten? jaar. 6 jaar. Dat is om 6 jaar verleden. Dus ik werk voor mijn verjaardag is verleden. Was Deze er maand. krank? Ja, behoorlijk krank. Dus. En hij is als ze zoiets duist, dan moest er toch wel ook een hele bijzondere band met die Pap gehad De hebben. band wordt wel door, maar af en toe ook wel niet. Want op papa en ik hebben hetzelfde karakter. Dat botst af en toe. Maar gaan de toch er erg door voor alles te kunnen afsluiten, had ik hem toch bij me gepakt. En ik ga nog de euro nog even staan waar er ijs nog in zit. Het staat in de vitrinekast, dus Het was allemaal bij me. mooi wie ze dat zei. Het was voor mij belangrijk om dat af te sluiten. Want Pap was aan het eind van zijn leven, maar dicht moest verder. Hè? Ja, precies. En ik ga me verder gepland, dus ik had nog een jonge dochter van ver. Verder gepland. Ja, maar zo is het wel. Maar mijn pap had mijn dochter nooit gekend. Van geboorte niet, dus... want dat is 1 september 2014 is het geboren. Maar toen zei ze net, Destiny is nu op school. Ja, Maar het is geen ja vakantie. dat mijn mam... jawel, het had wel vakantie, maar het is ook bij de oma. Bij de wat? Bij de oma. Oh, bij de oma. Ja. Oké. Dus, laat maar gewoon. Te warm in de auto. Is het, veel ja, te warm voor is het mij, weer maar- een... Ja, maar- Wanneer komt het op Dus, televisie? Of vind je dat leuk als het op televisie komt? Nee, eigenlijk niet. Ja, maar Ja, ik vind het wel echt ik vind het een mooi verhaal. Want eerder moet dat doen op zijn eigen manier. En als ze dan toch een tattoo-lot zetten, dan moet er eigenlijk wel een betekenis, verhaaltje een achter verhaal zitten. achter En dat zitten. zit achter allebei een verhaal. Even puur uit interesse, wie Duitsland
tatoeëerder dit dan met de as onder de inkt? Of wie gaat Je deed gewoon met een lepeltje, pakte de as eruit en het werpte gewoon in de kleur wat ze wil hebben. Ja. Je werpte dat allemaal erin en dan begint je met tatoeëren. En dan Dus- zit de ijzel in de verf. Dus dit leest door met die een arm. De tattoo wordt gezaten, je zet de inkt erop Ja. en dan duidt een beetje as Nee, eroverheen. er zitten van die klinkpuitjes, Ja, daar deed hij dan de verf in en dan deed hij er ijzer in. Dan ruitte dat een beetje op en dan blies je gewoon zitten en dan werd het gedaan. had hij dat al alles een keer vaker eerder gedaan? Ja, al vaker. Want een kameraad van mij is de honk ook eens een keer overleden, had de ogen tattoo losgezet. Ook met de ijs van de hond terug. Dus ja, Heftig, dit is eigenlijk heftig. Ja. heftig. Ja, je gaat nu naar Schummert. Veel goed nu naar Schummert. Wat was er ook alweer in Schummert? Dan brengen we de oom en de Oh ja. tante weg. Ja, de oom en de tante. Ja, Oh, ja, Ja, begint we die- stonden hier niet. Waar bleef? die hand ging ziet. Die had geen zien. Nee. Wie ziet de rest van de dag eruit? We bleven lekker nog in Schummert. Lekker een schöne dag ervoor maken en dan gaan we naar hem. Oké, en wat doet je vandaag met eten? Dat weten we nog niet. In de zomer zelden hoor. De mannen moeten zeggen van wat eten voor de vrouwen hoor. En de mannen weten het niet. Zo gaat dat allemaal. Wat denk je? Wat het werd? Ik weet het echt niet. Ik weet het echt niet, dat is echt een twijfel. Oké. Geen idee. Maar Destiny kan wel toezitten. Ja, zeker weten kunnen toezetten. Dat Oké. komt het al goed worden. Oh, en wat vindt Destiny lekker? Macaroni en frietjes. Met of zonder zoervlees? Dat mag niet zo. Dat vind ik alles lekker. Hé hey, jongens en meisjes, ik vond het leuk. Ja. Want dit zien nou typisch. Kent je het programma Onderweg? Ja? Ja, dat zag ik al. Dat is wel gezellig en leuk. Nou, dit. Ik zal het heel vaak. Ja? Heel vaak. Nou ja, dit is dus de manier waarop die uitzendingen tot stand komen. Ja, toevallige ontmoetingen. Ja. Weet je hoe je even een tas koffie kon drinken met een bruurtje? En toen kwam ik even mee. Ja, precies, dat is leuk. Ik zag al tegen de vrouw, ik sta er steeds pas. Dus ja, Ja, superleuk. Hey, bedankt voor het verhaal. Ja, kijk het hoor. Hoeveel foto's heeft ze gemaakt van ons? Een stuk of 34. Kan ook, ja, maar dat maken we dit dagelijks met, hè. Mogen wij dan aan het einde van het projectje nog één foto van ook maken met ons erbij? Ja? Ja, zeker.